Toetsen worden na de uitspraak van vandaag verstrekt. Die liggen hier naast mij. Dus daar kunt u straks uitgebreider kennis van nemen. In de kern genomen gaat het strafrechtelijk onderzoek avestrus over vermeende onregelmatigheden bij de uitgifte van optie- en erfpachtrechten tijdens het bewind van Sevinger in diens voormalige hoedanigheid van minister van Ruimtelijke Ordening, Infrastructuur en Milieu en later van Ruimtelijke Ontwikkeling, Integratie en Infrastructuur in de periode 2009 tot 2017. De verdenking is dat aan de AVP gelieerde personen en vrienden van Sevinger een voorkeursbehandeling kregen bij door middel van een aan hen gelieerde rechtspersoon of rechtspersonen die een optie zouden verkrijgen op erfpachtrechten of erfpachtrechten zelf. Uit een aantal van de voorliggende zaakdossiers blijkt dat deze rechtspersonen met die optie- of erfpachtrechten tegen hoge bedragen aan derden zijn verkocht, waarvan volgens het OM Sevinger en de aan de AVP gelieerde personen en vrienden aanzienlijk financieel voordeel hebben genoten. In een aantal van de voorliggende strafzaken is aangevoerd dat het OM niet ontvankelijk moet worden verklaard, omdat verjaring zou zijn ingetreden met betrekking tot de verwijten actieve en passieve omkoping zonder dat de ambtenaar daarbij in strijd met zijn plicht heeft gehandeld. Het gerecht heeft die verweren beoordeeld en per zaak aangegeven welke gedragingen onder de zojuist genoemde verdenkingen zijn verjaard. Het OM wordt ten aanzien van die gedragingen niet ontvankelijk verklaard, maar omdat in de betreffende zaken ook ten laste is gelegd dat de artikelen de artikelen waarin de ambtenaar wel in strijd met zijn plicht heeft gehandeld en de verjaringstermijn met betrekking tot die zaken niet is overschreden, wordt het Openbaar Ministerie ten aanzien van die verdenkingen in alle betreffende zaken en voor alle gedragingen wel ontvankelijk verklaard. Het heeft die verweren beoordeeld en per zaak aangegeven welke beslissingen toegesneden op iedere afzonderlijke zaak. Allereerste zaak Biemans. In de zaak tegen Biemans heeft het OM vrijspraak gevorderd van de te laste gelegde actieve omkoping van Abad en Sevinger. Ook de verdediging heeft bepleit dat geen wettig en overtuigend bewijs voorhanden is om te komen tot een bewezen verklaring voor dat feit. Het gerecht sluit zich daarbij aan en spreekt verdachte Biemans integraal vrij van het aan hem te laste gelegde feit. Zaak tegen mevrouw Winterdal. In de zaak Winterdal heeft het OM vrijspraak gevorderd ten aanzien van het onder 3 te laste gelegde, de actieve ambtelijke omkoping, maar gerequireerd onder bewezen verklaring van de feiten 1 en 2, respectievelijk het medeplegen van oplichting en het medeplegen van valsheid in geschrift. De officier van justitie heeft gevorderd dat de verdachte schuldig wordt verklaard. Het gerecht sluit zich daarbij aan en spreekt verdachte Biemans integraal vrij van het aan hem te laste gelegde feit. De zaak tegen mevrouw Winterdal. In de zaak Winterdal heeft het OM vrijspraak gevorderd ten aanzien van het onder 3 te laste gelegde, de actieve ambtelijke omkoping, maar gerequireerd onder bewezen verklaring van de feiten 1 en 2, respectievelijk het medeplegen van oplichting en het medeplegen van valsheid in geschrift. De officier van justitie heeft gevorderd dat de verdachte schuldig wordt verklaard zonder dat aan haar een straf wordt opgelegd. En de verdediging heeft zich op het standpunt gesteld dat verdachte Winterdal integraal moet worden vrijgesproken. Het gerecht beslist als volgt. Winterdal is betrokken geraakt in het onderzoek avestrus vanwege haar rol als directrice van de Vennootschap des Sound. In de kern genomen wordt haar verweten dat zij zich door een ander, medeverdachte Arends, op die positie heeft laten positioneren om onder valse voorwendselen een optie- of erfpachtrecht van het land Aruba te verkrijgen. Uit het proces
dossier is niet gebleken dat verdachte zich op enige wijze heeft ingespannen om kennis te krijgen van de context waarin zij haar activiteiten heeft verricht. Een logische verklaring waarom verdachte in haar hoedanigheid van directrice stukken van de vennootschap ondertekende, formulieren invulde en stukken ophaalde. De rol van verdachte moet worden getypeerd. De omstandigheid dat zij als... Deze feiten en omstandigheden duiden er naar een uiterlijke verschijning op dat verdachte is opgetreden als katvanger. Het gerecht is van oordeel dat het niet anders kan zijn geweest dan dat de verdachte globale wetenschap heeft gehad dat haar naam en identiteit gebruikt werden voor de activiteiten van medeverdachte Arends onder de dekmantel van Dessau en dat zij inderdaad als katvanger optrad. Het gerecht heeft de vraag beantwoord hoe de rol van verdachte moet worden getypeerd. De omstandigheid dat zij als katvanger is opgetreden duidt naar het oordeel van het gerecht op een faciliterende rol, die echter niet zonder meer van zodanig gewicht is dat verdachte reeds op grond daarvan als medepleger van oplichting en vals in geschrift kan worden aangemerkt. Voor een bewezen verklaring is het noodzakelijk dat verdachte minst genomen bewust de aanmerkelijke kans heeft aanvaard dat zij door haar handelen een significante bijdrage zou leveren aan de door medeverdachte Arends gepleegde oplichting en voor zover daar sprake van zou zijn van valsheid in geschriften. De enkele omstandigheid dat zij niet heeft voldaan aan de verplichtingen van een formeel bestuurder is daarvoor onvoldoende. Dit zou mogelijk anders zijn als vastgesteld kon worden dat de verdachte tegen een aanzienlijk bedrag geld bedragen heeft gekregen voor haar geringe handelingen. Het dossier biedt daarvoor geen ondubbelzinnig aanknopingspunt. En het gerecht zal verdachte Winterdal daarom integraal vrijspreken van de aan haar te lasten gelegde feiten. Richardson. In de zaak Richardson heeft het OM gevorderd dat het gerecht bewezen zal verklaren dat zij zich schuldig heeft gemaakt tot de aangevoerde niet-ontvankelijkheid het volgende. In geschriften samen met anderen en dat ze daarvoor veroordeeld zou dienen te worden tot een gevangenisstraf voor de duur van 60 dagen met aftrek, waarvan 51 dagen voorwaardelijk met een proeftijd van 2 jaar. En de verdediging heeft bepleit dat de dagvaarding partieel nietig moet worden verklaard, dat het Openbaar Ministerie niet ontvankelijk moet worden verklaard, althans dat de verdachte integraal moet worden vrijgesproken. Het gerecht heeft het verweer met betrekking tot de nietigheid van de dagvaarding verworpen. Bij betrekking tot de aangevoerde niet-ontvankelijkheid het volgende. Kort samengevat heeft de verdediging aangevoerd dat sprake zou zijn van handelen in strijd met het nulla poena beginsel en het verbod op willekeur. Het gerecht heeft deze verweren verworpen met de in het vonnis gegeven overwegingen. Het gerecht zal kort iets zeggen over het verweer van de verdediging dat er sprake zou zijn van politieke motieven bij de vervolgingsbeslissing. Tijdens de inhoudelijke behandeling van de strafzaak heeft de verdediging aandacht gevraagd voor het politieke klimaat in Aruba. Volgens de verdediging is het gebruikelijk dat aan de macht zijnde politici hun politieke tegenstanders, in figuurlijke zin, uit de weg willen ruimen. Het gerecht constateert dat na de regeringswissel in 2017 politici het onderzoek tegen medeverdachte Zevinger mede hebben geïnitieerd. Wat daarvan ook zij, het maakt geen zins aannemen de te lasten gelegde feiten aan Richardson. Het gerecht ziet de rol die de verdachte heeft gehad bij de rechtspersoon Elinat niet anders dan de rol die de verdachte Winterdal had bij Dessau. Dat wil zeggen dat ook in de zaak tegen Richardson het gerecht niet bewezen acht dat zij zich schuldig heeft gemaakt aan medeplegen van oplichting en valsheid in geschrift. Ook verdachte Richardson wordt daarom integraal vrijgesproken van het te lasten gelegd. Avery.
De officier van justitie heeft gevorderd dat verdachte zal worden veroordeeld voor het medeplegen van oplichting en het misbruik van zijn functie en dat aan hem een gevangenisstraf voor de duur van 18 dagen met aftrek van voorarrest zou moeten worden opgelegd en een werkstraf zou moeten krijgen voor de duur van 160 uur. En de raadsman heeft bepleit dat het OM niet ontvankelijk moet worden verklaard, althans dat de verdachte moet worden vrijgesproken. Het gerecht heeft de verweren met betrekking tot de niet-ontvankelijkheid verworpen met de in het vonnis weergegeven overwegingen. Ten aanzien van de bewijsvraag oordeelt het gerecht kort samengevat als volgt. Het gerecht stelt voorop dat hard of rechtstreeks bewijs voor het bestaan van een samenzwering tussen Arends, Richardson, Avery, Abad en Sevinger zich niet in het stukken bevindt. Het gerecht heeft daarom de feiten en omstandigheden zoals deze uit het dossier blijken moeten wegen en beoordelen of naar zijn uiterlijke verschijningsvorm het niet anders kan zijn dan het de verdachte voornoemt in samenwerkingsverband het land hebben opgelicht en of verdachte al dan niet samen met anderen een voorkeursbehandeling aan Arends of Richardson heeft gegeven. Het gerecht is tot de conclusie gekomen dat er verdachte omstandigheden en feiten zijn, doch dat deze van onvoldoende gewicht zijn om verdachte Avery aan te kunnen merken als medepleger van oplichting en om vast te stellen dat hij zijn functie zou hebben misbruikt. In het vonnis zijn de overwegingen die tot deze conclusie hebben geleid uitgebreid weergegeven. Dit maakt dat het gerecht de aan Avery gemaakte verwijten niet bewezen acht en hij wordt vrijgesproken. Het geschorste bevel tot voorlopige hechtenis wordt uiteraard opgeheven. Dan Abad. De officier van justitie heeft gevorderd dat Abad zal worden vrijgesproken van passieve omkoping door Biemans en dat hij wordt veroordeeld voor medeplegen van oplichting en misbruik van functie. Als straf heeft de officier van justitie gevorderd een onvoorwaardelijke gevangenisstraf voor de duur van 6 maanden met aftrek van voorarrest. En de raadsman heeft bepleit dat de dagvaardingen ten aanzien van 1, 2 en 4 te lastig gelegde feiten nietig moet worden verklaard. En verder heeft hij bepleit dat de verdachte integraal moet worden vrijgesproken. Het gerecht heeft de verweren met betrekking tot die nietigheid verworpen. De verdachte wordt conform de vordering van de officier en het pleidooi van de raadsman vrijgesproken van het onder 3 te lastig gelegde, de passieve omkoping door Biemans. Het gerecht heeft in het schriftelijk vonnis uitgebreid weergegeven hoe het gerecht het beleid met betrekking tot uitgifte van erfpachtrechten ziet en wat de rol van verdachte daarin was. Ook in de zaak tegen Abad komt het gerecht tot de conclusie dat er sprake is van verdachte omstandigheden, doch dat die omstandigheden niet van dusdanig gewicht zijn dat wettig en overtuigend bewezen kan worden geacht dat Abad zich schuldig heeft gemaakt aan medeplegen van oplichting en misbruik van functie. Het gerecht komt daarom ook in de zaak tegen Abad tot een vrijspraak van alle aan hem te lasten gelegde feiten. Het geschorste bevel van voorlopige hechtenis wordt opgeheven. De zaak Harms. In de zaak Harms heeft de officier van justitie gevorderd dat hij wordt vrijgesproken van witwassen en wordt veroordeeld voor actieve omkoping van Sevinger. De officier heeft een taakstraf van 100 uur gevorderd en een geldboete van 25.000 florien. En de raadsman heeft bepleit dat de verdachte integraal moet worden vrijgesproken van het te lastigleggen. Conform de vordering en pleidooi van de vordering van de officier en pleidooi van de raadsman wordt verdachte Harms vrijgesproken van witwassen. Het gerecht acht echter wel bewezen dat verdachte zich schuldig heeft gemaakt aan actieve omkoping van Sevinger in diens hoedanigheid van minister. Daartoe heeft het gerecht het volgende overwogen. Verdachte heeft in het najaar van 2013 verschillende keren omvangrijke donaties gedaan aan de politieke stichting van Sevinger. In die periode heeft hij ook namens zijn rechtspersonen aanvragen ingediend voor erfpachtrechten. Om tot een bewezen verklaring van omkoping te kunnen komen, moet bewezen worden dat verdachte bij het doen van die donaties het oogmerk had om Sevinger te bewegen iets te doen in strijd met zijn plicht.
Het gerecht is van oordeel dat uit omstandigheden blijkt dat Harms met het doen van die donaties het doel had de minister gunstig te stemmen ten aanzien van zijn aanvragen en om een voorkeursbehandeling te verkrijgen bij het aanvragen van een erfpachtrecht. In het schriftelijk vonnis zijn die omstandigheden uitgebreid weergegeven. Harms heeft door zijn handelen de integriteit van het overheidsapparaat aangetast en daarmee het vertrouwen dat de burger in de overheid moet kunnen stellen geschaad. Daarom legt het gerecht aan Harms een straf op. Bij de strafoplegging heeft het gerecht in bijzonder rekening gehouden met het feit dat de bewezen gedragingen van zeer lange tijd geleden zijn. En daarom zal het gerecht in strafmatigende zin afwijken van de vordering van de officier en een taakstraf opleggen van 80 uur en een geldboete van 15.000 florien. De vonnissen tegen Nunes, Werleman, Mansour en Arends worden gelijktijdig uitgesproken omdat de inhoud van die beslissingen in grote mate overeenkomen. In alle zaken heeft het Openbaar Ministerie gevorderd dat bewezen zou worden verklaard dat de verdachten zich schuldig hebben gemaakt aan oplichting en aan vals in geschriften. In de zaak tegen Arends heeft het OM ook nog gevorderd dat bewezen wordt verklaard dat zij wordt veroordeeld voor, of het gerequireerd dat zij wordt veroordeeld voor actieve ambtelijke omkoping van minister Sevinger. De officier vorderde voor Mansour, Werleman en Nunes een gevangenisstraf van 2 jaar en een geldboete van 25.000 florien en voor Arends een gevangenisstraf voor de duur van 3 jaar met dezelfde geldboete. De raadslieden hebben verweren gevoerd ten aanzien van de ontvankelijkheid van het Openbaar Ministerie. Het gerecht heeft deze verweren verworpen en met de overwegingen die in het schriftelijk vonnis zijn weergegeven. Ten aanzien van de valsheid, de verdenking tot valsheid in schrift, oordeelt het gerecht als volgt. De verdachten hebben namens hun rechtspersonen aanvraagbrieven en onderbouwde stukken ingediend ter verkrijging van erfpachtrechten. In die brieven stond dat zij hun bedrijven op de aangevraagde gronden commerciële projecten zouden ontwikkelen. Volgens de officier zijn die stukken vals, omdat verdachten niet zelf de intentie hadden om een project te ontwikkelen op de aangevraagde terreinen, maar het hun in werkelijkheid was te doen om de waardestijging na het verkrijgen van de optie of erfpachtrecht. De ratio achter vals in geschrift is misleiding. Het gerecht is van oordeel dat de verdachten bij het indienen van de stukken wel het land hebben misleid door bewust informatie achter te houden, doch dat vals in geschriften niet kan worden bewezen. Volgens vaste rechtspraak moet er sprake zijn van een rechtsplicht om bepaalde gegevens of informatie te vermelden en moet de waarheid geweld zijn aangedaan. Het gerecht heeft geconstateerd dat er in casu geen rechtsplicht kan worden vastgesteld bij gebreke van enige wet of regelgeving omtrent de voorwaarden die worden gesteld voor het in aanmerking komen van een optie of erfpachtrecht. Bovendien kan niet zonder meer worden aangenomen dat de waarheid geweld is aangedaan. Verdachten, en dat geldt voor al deze verdachten, worden daarom vrijgesproken van vals in geschrift. Verdachte Arends wordt ook vrijgesproken van actieve omkoping. Het belangrijkste bewijsmiddel, de getuigenverklaring van mevrouw Rogga, acht het gerecht onvoldoende betrouwbaar om tot het bewijs te kunnen gebruiken. Ten aanzien van de oplichting oordeelt het gerecht echter als volgt. De raadslieden hebben aangevoerd dat de verdachten niet kunnen worden vereenzelvigd met de rechtspersonen, zodat hun in strafrechtelijke zin niets kan worden verweten. Het is op zichzelf, zoals aangevoerd, juist dat het uitgangspunt is dat het identiteitsverschil tussen rechtspersonen en natuurlijke personen, bestuursleden, aandeelhouders en dergelijke, die bij die rechtspersonen betrokken zijn of daarin belang hebben, moet worden gerespecteerd. Het identiteitsverschil tussen de rechtspersonen en de natuurlijke personen kan evenwel onder bijzondere omstandigheden worden genegeerd. De enkele omstandigheid dat een natuurlijke persoon volledige
of overheersende zeggenschap heeft over een handelingen van een rechtspersoon is daarvoor onvoldoende. Doch als evident is dat degene met die volledige of overheersende zeggenschap geen ander doel voor ogen had dan misbruik te maken van het identiteitsverschil, kan de rechtspersoon met de natuurlijke persoon worden vereenzelvigd. Het gerecht is van oordeel dat daar in het geval van Damira, Liesner, Dessaun, Elenat sprake is. De omstandigheden die het gerecht daartoe redengevend acht, zijn uitgebreid weergegeven in het schriftelijk vonnis. Het gerecht is van oordeel dat de verdachten niet de intentie hadden om zelf een project te ontwikkelen op de aangevraagde terreinen, maar dat ze wel die indruk hebben gewekt bij het land. Ze waren al vroeg na het indienen van de aanvragen bezig hun bedrijven te verkopen, maar hebben die informatie naar buiten toe steeds achtergehouden. Uiteindelijk hebben zij zeer groot financieel voordeel genoten van de opbrengst van de verkoop van hun bedrijven, zonder dat zij daar grote inspanningen voor hebben moeten verrichten. Door de verdediging is verder aangevoerd dat het niet strafbaar was om te speculeren met overheidsgronden. Het gerecht is het met de verdediging eens dat, hoe onwenselijk ook, het in de te lastig gelegde periode niet strafbaar was om te speculeren met overheidsgronden. Hoewel het beleid erop gericht was om te voorkomen dat men winst zou maken met de verkoop of doorverkoop van overheidsgronden, constateert het gerecht dat de door verdachten gehanteerde constructie, het verkopen van aandelen in een vennootschap met een erfpacht of optierecht, niet verboden was. De vraag naar strafrechtelijk verwijtbaar handelen ziet evenwel niet uitsluitend hierop. De vraag ligt in het kader van de verdenking ter zake van oplichting tevens voor of de verdachten in het bezit zijn gekomen van de optie- of erfpachtrechten door het geven van een onjuiste voorstelling van zaken. En die vraag heeft het gerecht bevestigend beantwoord. Het gerecht oordeelt dat het verstrekken van valse inlichtingen in het aanvraagtraject voor het erfpachtrecht, althans het telkens bewust achterhouden van relevante informatie in dat traject, bedriegelijke handelingen zijn die geschikt waren om het valse voorwendsel dat verdachte zelf een project wilde ontwikkelen bij het land ingang te doen vinden en daaraan kracht bij te zetten. Uit de aard van deze gedragingen, zonder welke het optie- of erfpachtrecht niet zou zijn gegeven, blijkt het aanmerkelijk gewicht van deze kunstgreep. De verdachten worden daarom veroordeeld ter zake van het medeplegen van oplichting van het land Aruba. De verdachten en hun medeverdachten hebben door hun handelen het vertrouwen dat burgers en ondernemers moeten kunnen hebben in het maatschappelijk en economisch verkeer geldende normen ernstig geschaad. Het oplichten van het land heeft daarnaast een ondermijnende invloed op de samenleving in Aruba. Het gerecht ziet het op winstbejag gerichte handelingen over de rug van het land en dus de samenleving van Aruba als een ernstige vorm van oplichting. Het gerecht is van oordeel dat dat ook in de strafmaat tot uitdrukking moet komen. Het gerecht acht een gevangenisstraf van 24 maanden, waarvan 12 maanden voorwaardelijk, passend en geboden, met daarbij de bijzondere voorwaarde dat de veroordeelden gedurende de proeftijd van 3 jaren geen opties tot het verkrijgen van commerciële erfpachtrechten, dan wel tot commerciële erfpachten zelf, onder welke naam dan ook trachten te verwerpen of verwerven. Met deze voorwaarden wil het gerecht langduriger voorkomen dat veroordeelden in de toekomst illegale verdiensten vergaren. Hun stellige ontkenning ter terechtzitting geeft ook tot dit recidivegevaar aanleiding. En daarnaast worden de verdachten Nunes, even kijken, Werleman en Mansour ook veroordeeld tot een geldboete van 25.000 florien en Arends tot een geldboete van 50.000 florien. Het gerecht is zich van bewust dat tegen Arends een gevangenisstraf is gevraagd van 3 jaar. Susebeek.
De officier heeft gevorderd dat bewezen zal worden verklaard dat verdachte zich schuldig heeft gemaakt aan actieve omkoping van Zevinger en aan witwassen. De officier vorderde gevangenisstraf voor de duur van 4 jaar en verbeurdverklaring van een in beslag genomen geldbedrag van ruim 1,3 miljoen USD. De raadsman heeft bepleit dat de telastenlegging ten aanzien van het witwassen nietig moet worden verklaard en dat de verdachte integraal moet worden vrijgesproken. Het gerecht heeft het verweer met betrekking tot de nietigheid van de dagvaarding verworpen. Het standpunt van de verdediging is dat Zevinger Suzebeek contant geld gaf om goederen aan te kopen en dat er dus geen sprake was van giften van Suzebeek aan Zevinger. Het gerecht komt bij het merendeel van de te laste gelegde giften niet tot een bewezen verklaring, omdat ofwel op grond van de beschikbare bewijsmiddelen niet aan het verweer van de verdediging voorbij kan worden gegaan dat Zevinger voor de voorwerpen aan Suzebeek heeft betaald, of dat onvoldoende is aangetoond dat Suzebeek of zijn bedrijven voor de betreffende voorwerpen hebben betaald. De overwegingen die aangaande zijn uitgebreid in het schriftelijk vonnis weergegeven. Wel acht het gerecht bewezen dat Suzebeek een hekwerk en een Vectra-toestel als gift gedaan heeft aan Zevinger. Verdachte deed deze Zevinger in een periode dat hij ook aanvragen deed voor erfpachtrechten. Het gerecht acht bewezen dat hij die giften deed om zijn aanvragen te laten goedkeuren en een voorkeursbehandeling te krijgen bij zijn aanvragen, hetgeen actieve omkoping oplevert. Het gerecht acht eveneens bewezen dat verdachte een bedrag van ruim 1,3 miljoen USD heeft witgewassen. Hij heeft vanwege de omkoping een optie erfpachtrecht gekregen en heeft dat erfpachtrecht of optierecht middels een van zijn bedrijven verkocht aan een derde. Hij heeft hiermee een voorwerp, namelijk het recht, afkomstig uit een misdrijf omgezet, wat een strafbaar feit witwassen oplevert. Verdachte wordt vrijgesproken van het witwassen van de overige te laste gelegde voorwerpen, omdat ten aanzien van die voorwerpen geen verhullingshandelingen hebben plaatsgevonden nadat het brondelict voltooid was. Verdachte wordt al dus veroordeeld voor actieve omkoping en witwassen. Bij de strafmaat heeft het gerecht het volgende in het bijzonder in aanmerking genomen. Vastgesteld is dat verdachte vriendendiensten van niet al te grote omvang voor Zevinger heeft verricht. Het Openbaar Ministerie heeft tegen deze verdachte 4 jaar gevangenisstraf gevraagd, maar verdachte is door het OM bestempeld als een verdachte die zijn relatie met Zevinger is uitgebuit. Hij zou, aldus de officier, vele jaren lang zijn positie hebben gebruikt met als gevolg dat hij multimiljonair is geworden. Voor deze omstandigheden is echter, gelet op de te laste gelegde feiten, slechts ten dele bewijs. Dien ten gevolge wordt de strafmaat ook gematigd. Het gerecht acht in zijn geval een straf van 2 jaar, waarvan 1 voorwaardelijk, passend en geboden, met daarbij de bijzondere voorwaarde dat veroordeelde gedurende de proeftijd van 3 jaar geen opties tot het verkrijgen van commerciële erfpachten, dan wel commerciële erfpachten zelf, onder welke naam dan ook, tracht te verwerven of verwerft. Bij betrekking tot de gevorderde verbeurdverklaring van het geldbedrag oordeelt het gerecht het volgende. De verbeurdverklaring handelt over een geldbedrag, het is al gezegd, van ruim 1,3 miljoen USD, dat middelijk afkomstig is van het misdrijf actieve omkoping. Mede gelet op de gehele gang van zaken is de verbeurdverklaring passend. Het is niet toelaatbaar dat de verdachte over gelden zou beschikken die hij door zijn eigen toedoen illegaal heeft verkregen. Ten slotte de uitspraak in de zaak tegen verdachte Zevinger. Aan de verdachte zijn 6 feiten te laste gelegd, te weten 2 keer medeplegen van oplichting, passieve omkoping, misbruik van functie, verduistering en witwassen. Het OM heeft gerequireerd tot een bewezenverklaring van al deze feiten en heeft het gerecht gevraagd daarbij een gevangenisstraf voor de duur van 5 jaar op te leggen. Daarnaast heeft het Openbaar Ministerie gevorderd dat Zevinger wordt ontzet uit het passieve kiesrecht
en het recht om ambten te bekleden voor een periode van 10 jaar. De raadslieden hebben aangevoerd dat de telastenlegging deels nietig moet worden verklaard en dat het Openbaar Ministerie niet ontvankelijk moet worden verklaard. Het gerecht verwerpt deze verweren met overwegingen die zijn gegeven in het vonnis. De raadsman heeft verder bepleit dat verdachte van alle te laste gelegde feiten moet worden vrijgesproken. We bespreken eerst de verdenkingen oplichting en misbruik van functie. Bij vonnissen van heden zijn de aanvragers van de optie erfpachtrechten veroordeeld voor oplichting omdat zij het land Aruba hebben misleid in het aanvraagtraject. Het gerecht stelt voorop dat hard en rechtstreeks bewijs dat verdachte wist van de fraudeleuze handelingen van zijn veronderstelde bevriende of aan de AVP gelieerde aanvragers en dat hij daarin een faciliterende rol had, zich niet in het dossier bevindt. Dat wil zeggen dat zich in het dossier geen getuigen of verdachteverklaringen bevinden waarin uit eerste hand is verklaard dat verdachte zich als een spin in het web schuldig heeft gemaakt aan oplichting zoals te laste is gelegd. Nog bevinden zich in het dossier objectieve bewijsmiddelen waarin de door het Openbaar Ministerie gepresenteerde samenzwering wordt bevestigd. Het gerecht heeft daarom aan de hand van verdachte omstandigheden te beoordelen of het naar zijn uiterlijke verschijningsvorm niet anders kan zijn dan dat verdachte deel uitmaakte van samenzweringen die tot doel hadden het land op te lichten bij de uitgifte van optie- en erfpachtrechten. Het gerecht is van oordeel dat er verdachte omstandigheden zijn, maar dat die niet van een dusdanig gewicht zijn dat het gerecht buiten gereden twijfel tot het oordeel kan komen dat verdachte zich schuldig heeft gemaakt aan medeplegen van oplichting en misbruik van functie. Het gerecht overweegt daartoe als volgt. In de zaaksdossier Elinat, Dessaun en Damira is telkens op basis van één enkel A4'tje met daarop een summiere beschrijving van het project en het verzoek om een erfpachtrecht een optierecht uitgegeven. Verdachte heeft in al deze gevallen zijn akkoord op een verzoekbrief geschreven en het verzoekbrief vervolgens doorgestuurd naar de DIP. Die gang van zaken roept, vindt ook het gerecht, vragen op, te meer naar nu is gebleken dat in de praktijk, althans in ieder geval in de gevallen van voornoemde zaakdossiers, dergelijke optierechten een aanzienlijke financiële waarde vertegenwoordigden. Over de aantekeningen akkoord en dezerzijds geen bezwaren die verdachte op de verzoekbrieven plaatste, is door alle betrokkenen veel gezegd. Na het oordeel van het recht laat de letterlijke tekst van de aantekening akkoord weinig ruimte over voor interpretatie. De meest gangbare uitlegging is dan ook dat de verdachte opdracht gaf aan de directie infrastructuur en planning om minst genomen het betreffende verzoek in behandeling te nemen. Dat dit ook zo door de DIP is opgevat, volgt uit de verklaringen van Abad, voormalig directeur van de DIP, en getuige Tsu, voormalig coördinator van ICTRN bij de DIP. Abad verklaarde bij de rechtercommissaris, voor zover relevant, als de minister een beslissing nam, dezerzijds akkoord, dan werd het in behandeling genomen. Dan kwam de optieprocedure. Tsu verklaarde bij de rechtercommissaris, maar voor mij betekende het akkoord gaarne uw medewerking een instructie. Ik moest er dan wat mee doen. Voor mij was het wel degelijk een instructie om niet alleen te kijken of hij, het gerecht begrijpt, de aanvrager, geholpen kon worden. Het gerecht constateert dat de verklaring van verdachte enerzijds en de oud-medewerkers van de DIP anderzijds hierover uiteenlopen. Het gerecht heeft evenwel de vraag te beantwoorden of verdachte met de aantekening beoogde de aanvrager een voorkeursbehandeling te geven, althans het door de DIP opgestelde beleid te omzeilen. Het gerecht overweegt hiervoor dat zich in het dossier aanwijzingen bevinden die op het tegendeel wijzen. In lijn met wat de verdachte heeft verklaard, lijkt het er namelijk op dat alle verzoekbrieven die door de tussenkomst van de minister bij de DIP terechtkwamen, door de minister werden voorzien van de aantekening met de strekking akkoord of dezerzijds geen bezwaren.
Abad verklaarde hierover bij de rechtercommissaris: er waren verschillende aantekeningen van de minister. Ze kwamen wel vaak op hetzelfde neer, graag akkoord of dezerzijds geen bezwaren. Maar daarnaast heeft de verdediging een lijst overgelegd met alle verzoeken die in de periode 2009-2017 langs de verdachte zijn gegaan. Uit deze lijst leidt het gerecht af dat de verdachte, zoals hij ook zelf heeft verklaard, op bijna alle verzoeken die bij hem binnenkwamen akkoord gaf. Een springend voorbeeld is het door de verdediging aangehaalde verzoek van Dick van Heusden. Hij vroeg in de tijd ongeveer gelijk met de aanvraag namens Elinat middels een verzoekbrief aan de minister om erfpachtrecht op het terrein aan de Sazakiweg. Deze verzoekbrief werd, net als de verzoekbrief van Elinat, die op hetzelfde terrein zag, door verdachte geaccordeerd met de aantekening: akkoord, gaarne uw medewerking. Uit het dossier is gebleken dat Van Heusden geen optierecht heeft gekregen en Elinat wel. Het gerecht concludeert hieruit dat de aantekening akkoord van de verdachte op een verzoekbrief niet zonder meer de betekenis kan worden toegekend dat verdachte de opdracht gaf aan de DIP om een optierecht uit te geven. Daarnaast dient nog de vraag te worden beantwoord in hoeverre door of vanwege de aantekening van verdachte het beleid van de DIP en dan in het bijzonder in de pre-optiefase werd omzeild. Hierover zijn verschillende oud-medewerkers aan de DIP bevraagd. Uit hun verklaringen distilleert het gerecht dat de voorwaarden die de DIP in de praktijk stelde in de pre-optiefase niet streng werden beoordeeld. Zo verklaarde Tsu bij de rechtercommissaris: in de pre-optiefase waren we niet zo streng. In de optiefase waren we wat strenger. In de pre-optiefase waren we iets gemakkelijker. Je hoefde bijvoorbeeld nog geen keiharde bankbrief te hebben. Later wel. Ook medeverdachte Abad heeft verklaard over de omvang van de beoordeling door de DIP van de voorwaarden in de pre-optiefase. Hij verklaarde hierover: pas in de optiefase werd echt serieus gekeken naar de aanvraag. In de aanvraagtermijn was dat niet het geval. Het gerecht trekt hieruit de conclusie dat hoewel de DIP beleid en voorwaarden had opgesteld voor het in aanmerking komen van een optierecht, het verkrijgen van een optierecht niet zonder aan die voorwaarden te hebben voldaan, zonder meer de conclusie rechtvaardigt dat een voorkeursbehandeling is gegeven. Het gerecht overweegt voorts dat nu niet kan worden vastgesteld dat de te laste gelegde gedragingen van verdachten hebben bijgedragen aan een voorkeursbehandeling voor genoemde rechtspersonen en bovendien niet kan bewijzen dat de verdachte wist van het fraudeleuze handelingen van zijn veronderstelde bevriende en of aan de AVP gelieerde aanvragers van de erfpachtrechten, niet ter zake doet of de verdachte wetenschap had van welke personen schuil gingen achter de rechtspersonen Dessaun, Elinat en Damira. De officier van justitie heeft tenslotte nog aangevoerd dat uit de getuigenverklaring van mevrouw Rogga volgt dat de verdachte een geldbedrag heeft aangenomen van medeverdachte Arends, uiteindelijk belanghebbende van Dessaun, in ruil voor een optie in erfpachtrecht ten behoeve van Dessaun. Hieruit volgt volgens de officier van justitie tevens dat verdachte wist en financieel profiteerde van het frauduleuze handelen van Arends. Het gerecht is van oordeel dat de getuigenverklaring van Rogga, zoals hierna zal worden overwogen, op onderdelen onvoldoende betrouwbaar is om deze te kunnen bezigen als bewijs. Bij die stand van zaken kan haar verklaring dan ook niet bijdragen aan het bewijs voor de door het Openbaar Ministerie gepresenteerde samenzwering. Dit maakt dat niet kan worden bewezen dat verdachte zich als medepleger schuldig heeft gemaakt aan oplichting en misbruik van functie. Verdachte wordt ook vrijgesproken van passieve omkoping door Biemans en Arends, omdat, zoals hiervoor genoemd, de verklaring van Rogga onvoldoende betrouwbaar wordt geacht. Het gerecht komt wel tot een bewezen verklaring van de overige passieve omkopingsgevallen, te weten Harms, Susebeek en Prestien. In die zaken oordeelt het gerecht dat het aannemen van
donaties, giften van rechtspersonen, terwijl die rechtspersonen ongeveer gelijktijdig ook een aanvraag hebben gedaan met betrekking tot een erfpachtrecht, omkoping oplevert. De overwegingen dienaangaande zijn te vinden in het schriftelijk vonnis. Verdachte wordt ook veroordeeld voor verduistering. Hij heeft een geldbedrag dat toebehoorde aan de stichting aangewend voor een privé-aangelegenheid, een reis van zijn echtgenote. De verweren met betrekking tot de wederrechtelijkheid daarvan zijn door het gerecht verworpen. Ten slotte wordt verdachte vrijgesproken van witwassen, omdat ten aanzien van de te laste gelegde voorwerpen geen verhullingshandelingen hebben plaatsgevonden nadat het brondelict voltooid was. Kort samengevat wordt de verdachte vrijgesproken van feiten 1, 2, 4 en 6 en veroordeeld voor feit 3, partieel en 5. Voor de bewezen verklaarde feiten volgt een straf waarbij het volgende in aanmerking is genomen. Verdachte is in het strafrechtelijk onderzoek AV Stroes door het Openbaar Ministerie als hoofdverdachte aangemerkt. Tot een dergelijk oordeel kan het gerecht, gelet op de beschikbare bewijsmiddelen, niet komen. Er is onvoldoende bewijs dat verdachte Sevinger als een soort spin in het web, als hooggeplaatst AVP'er, zijn vrienden en kennissen opzettelijk en wederrechtelijk geldelijk heeft bevoordeeld en ook niet dat hij zich op grote schaal heeft laten betalen. Het gerecht rekent de verdachte wel aan dat hij zich heeft laten omkopen en dat hij daardoor het vertrouwen in een integer handelende overheid, welk vertrouwen onder grote druk staat, heeft beschaamd en ondergraven. Het bekend worden van deze omkoping levert bovendien ernstige imagoschade voor het land Aruba, waardoor investeerders en toekomstige investeerders kunnen worden afgeschikt om zaken te doen met Aruba. En daarmee heeft het handelen van verdachten ook een ondermijnende invloed op de samenleving als geheel. Daarnaast heeft verdachte zijn politieke stichting misbruikt voor eigen financieel gewin, wat een negatieve kleuring geeft aan de bedragen die donateurs aan de stichting gaven. Zij mochten ervan uitgaan dat het geld conform het stichtingsdoel besteed zou worden, terwijl verdachte van mening was dat hij zich dat geld in privé kon toe-eigenen. Opnieuw tast verdachte aldus het publieke vertrouwen in politici aan. Alles bij elkaar genomen komt het gerecht tot een veel lagere straf dan door het Openbaar Ministerie is gevorderd. Het gerecht veroordeelt verdachte Sevinger tot een gevangenisstraf van 1 jaar met aftrek, waarvan de helft voorwaardelijk en met een proeftijd van 3 jaar. Daarbij wordt uiteraard ook rekening gehouden met de omstandigheden, dat geldt ook voor de anderen, dat verdachte de bewezen verklaarde feiten zich langere tijd geleden hebben afgespeeld. En, nou komt het speciaal voor Sevinger, dat verdachte onderdeel is geweest van een massieve publiciteitsstroom, waarbij niet altijd in het oog is gehouden dat een verdachte voor onschuldig moet worden gehouden totdat het tegendeel bewezen is. Als bijkomende straf heeft het OM gevorderd dat verdachte zal worden ontzet uit het passieve kiesrecht en het recht om enige ambt te bekleden voor een maximale periode van 10 jaar. Het gerecht acht die bijkomende straffen met in het achterhoofd de vereiste integriteit van de minister passend in die voegen dat de verdachte voor een periode van 5 jaar zal worden ontzet uit het recht tot passief kiesrecht en het bekleden van het ambt van ambtenaar. Het gerecht heeft kennis genomen van de vordering tot ontneming. Alle verdachten tot slot hebben, maar ook het Openbaar Ministerie, 2 weken de tijd om een hoger beroep te gaan van dit vonnis. Dat was het, ik heb gezegd.